is de wet, waar die vlag van is, die mag het zeggen. Misschien komen we erachter als er in de toes is, want de vlag hangt ook achter de vuurroute van, ja wat is het? De statiewagen van... misschien is het wel de minister-president van Oekwambibi en is dit het boeteverblijf. Oekwambibi? Nooit geweest, Rudy? Nee. Het is een statige auto. Oké. Hallo. Oh, hallo. Hi. Hoi. Hi. Hoi. Mag ik jou wat vragen? Ja. Is misschien je vader of moeder thuis? Mijn moeder. Zou mama even willen komen misschien? Ja. Hallo. Dag mevrouw. Dag. Mag ik u iets vragen? Ja. De vlag, Ja. van welk land is dat? Armenië. Of Armenië. Van Armenië. Ja. Mag ik me even voorstellen? Hallo. Hallo, ik Bas ben van der Zwaan. Annie. Hoi, ik ben niet klaar. Annie. Zal ik even uitleggen wie we zijn? Ja. Ja? Kijk, daar staat onze auto. Zie je hem staan? Ja. Wij zijn van het programma Onderweg van de Limburgse televisie. En wij rijden altijd door heel Limburg op zoek naar bijzondere dingen. Ja. En wij kenden de vlag niet. En de vlag die hangt ook in de auto. Ja. Van wie is de auto? Van mijn vader en broer. Ze delen hem samen. Hoe oud is je broer dan? Ik heb eigenlijk 4 broers. 22. 22. Ja. Jij hebt 4 broers en je bent het enige meisje thuis? Ja. Ben je de jongste? Ja. Volgens mij, ja. Ja? Hoe oud ben jij? 10. Ja, dat is het persoon. 10. En waar is papa nu? Is papa werken? Nee. Nee. Vertel. Die is bij mijn broers huis aan het helpen om, we zijn daar nu een winkel aan het maken. Oh, wat leuk. Dus ja, mijn vader is nu daar aan het helpen om het zo goed mogelijk en om te maken eigenlijk. Wat leuk. En waar komt de winkel? Ook hier in het dorp? Nee, het is in volgens mij in Kerkrade. In Kerkrade. En wat voor een winkel wordt het? Dat weten we nog niet precies. Wordt het een winkel met allemaal Armeense spulletjes misschien? Nou, eigenlijk normale supermarkten. Dus ja, zoiets eigenlijk. Normale supermarkt. Een normale supermarkt? Ja. Wat leuk. Ja. En waar zit je? Zit je hier in de buurt op school? Ja, dat is als je zo rechtdoor loopt en Ja? dan naar links afslaat. Dan zie je een school. Ja. En daar ga ik eigenlijk vandaag. Ja, daar ga ik zo meteen naar school. Heb je nu middagpauze of zo? Ja, Oh. En welke groep zit je? in groep 6. In groep 6. Gaat het goed? Ja. Ja? Ja. Is het leuk op school? Heb je veel vriendinnen? Ja. Ook hier uit het dorp dus? En hoe zijn jullie in Nederland gekomen? Dat weet ik niet precies eigenlijk. Weet mama dat? Mama, hoe lang zijn jullie al in Nederland? 18 jaar. Al 18 jaar. Ja. Dus, mevrouw, als ik zo... Wat bent u verlegen? Alsjeblieft, dat niet. Nee, ik snap dat het een beetje vreemd is, maar waarom bent u van Armenië naar Nederland gegaan? Ja, veel problemen. Toen waren er veel problemen en zo. Want toen wouden we naar een ander land. Ja. Maar dat kon niet, dus hadden ze gezegd dat je in Nederland moest komen. Dus hadden we bedacht om hier te komen. Bent u moeten vluchten uit Armenië? Ja? Ja. Ja. En hoe bevalt het u in Nederland, mevrouw? Want het is, Ja, hier hier is het goed, beter. Ja? Ja. Ja, Rustig. Rustig. Ja. en normaal, fijn.
En normaal fijn. Ja. En jij vindt het leuk op school? Mhm. Je lijkt wel op je moeder trouwens. Ja. Hey, en als nou straks de winkel open gaat, ga je dat ook een beetje helpen? Of weet je dat nog niet? Weet ik nog niet. Weet je al wat je later wil worden? Niet echt precies. Ik denk aan... ik heb de naam vergeten eigenlijk. Ik heb de naam alleen maar vergeten. Wat voor een soort werk zou je graag willen doen? Zo'n... wat je... Ja, eigenlijk een soort van een chocoladewinkel. Eigenlijk wat je... Mooie designer chocola bedoel ik eigenlijk. Designer chocola? Bijvoorbeeld je kan op een taart... Bijvoorbeeld je maakt dus, van chocola een bloem. Dan kan je dat dan mooi erop leggen. Alsof het een soort van een bruidstaart is. Bruiloftstaart. Wat leuk. Ja. Doe je graag dingen bakken en zo ook al? Ja. Samen met mama? Ja. Ja? Mhm. Kan mama goed koken? Ja. Ja? Eten jullie vooral ook Armeense dingetjes dan? Nee, eigenlijk allebei. Het meest. Allebei. Wat vind jij het lekkerste? Kan ik niet kiezen. Allebei vind ik het. Wat eet je bijvoorbeeld graag? Ehm, Wat is het lekkerste wat mama kan maken? Een taart. Ja? Ja. Dus mama is goed in de taarten. Ja. En dan wat maak jij dan? De dingetjes voor erop en zo, het versieren. Soms als mama wilt, als het iemand verjaardag is en wij zijn uitgenodigd, dan schrijf ik bijvoorbeeld het naam op het taart of dan hoe oud ze is of dan maak ik bloemetjes en zo. Ja, dan leg ik dat erop en dan is het mooi. Oké. Hey, die auto is wel dat is wel een speciale auto, hè? Ja. Is papa gek van auto's? Eigenlijk niet, nee, maar we vinden het leuk om een auto te kopen en ja. We hadden nog een auto, die was wit, alleen die is nu weg omdat die kapot is volgens mij gebeurd. Dus daarom hebben we alleen nog maar deze. Kunnen jullie daar met z'n allen in? Ja, denk ik wel. Ja, maar jullie zijn met 7 toch? Je hebt nog 4 broers. Ja, maar 2 zijn al getrouwd en die hebben al een eigen huis. Oké. Eentje die is aan het werken aan die winkel. Dus we hebben 1 broer, die komt heel soms langs. Maar die broer wat bij die winkel werkt, Ja? hij komt ook wel heel soms bij ons blijven. Een nacht of 2 dagen. Woont hij ver weg dan? Ja, in Kerkraten of Oké. En ja, dan komt hij en dan soms kunnen we wel met z'n allen in de auto. En we hebben altijd nog een autoreserve. Oké. Ja. Hey, en wat doe je het liefste op school? Wat vind je het leukste? Eigenlijk geschiedenis, rekenen en ja, eigenlijk dat allebei. Maar soms vind ik ook spelling en taal leuk. Alleen ik zit soms in de war met spelling en taal, maar het gaat goed. Oké. En spreken jullie thuis Nederlands of Armeens? Mijn ouders kunnen niet heel goed Nederlands, maar soms spreken we Nederlands, maar het allerveelst Armeens. Want dan kan ik het ook wat meer leren dan wat ik nu praat. Ik kan het wel heel goed, alleen een paar woorden kan ik niet zo goed uitspreken, dus ik leer het nog wel. Ben je alles in Armenië geweest? Nee, want ik ben hier geboren. In Nederland. En vertellen papa en mama wel eens over Armenië? Ja, Ja? maar we hebben ook met de tv een Armeense kanaal en Ja? 2 Armeense kanalen. En daarop komen ook oude Armeense films eigenlijk. Wat ze toen hadden ze zwart-wit beeld. Dus dat kijk ik ook wel soms en dan snap ik wat er vroeger gebeurd is en zo. Dus ik weet wel best veel van vroeger.
Maar oude Armeense films in zwart-wit. Want hoe oud was jij? Jij bent? Ik ben nu 10. Je bent 10. Is dat voor een meisje van 10 niet een beetje saai om naar een oude zwart-wit... Nee? Nee, ik vind dat juist nog heel bijzonder. En dan weet ik meer over van dit land. En bijvoorbeeld je kijkt een ander land en dat wist je nog niet. Dan weet je wat meer en dan kan je dat bijvoorbeeld op school vertellen. En dan weten hun het ook bijvoorbeeld. Heb je bijvoorbeeld al eens een keer op school een spreekbeurt gehouden over Armenië? Nee, we beginnen nu met spreekbeurt. Dus nou, eigenlijk een boekbespreking. Boekbespreking? Ja, we beginnen nu met een boekbespreking, maar geen ik weet niet. Spreekbeurt. Ja. En dat boek wat je dan gaat bespreken, weet je al waar het over gaat? Mhm. Welk boek? Het gaat over juffrouw Pot. Het is een juffrouw die, ik vind het eigenlijk dat die een zwarte mond heeft. En dan zijn er kinderen die aardig zijn, maar ze hadden nog een aardige juf, maar die is weg omdat die naar vakantie ging, maar die kwam niet meer terug, maar die kwam wel langs. Dus dat juffrouw Pot, ze was heel streng en zo aan het doen tegen kinderen en zo. Soms als ze bijvoorbeeld, er was een jongetje, en ik weet niet meer hoe het heet, maar die had, het was de verjaardag van hem en die had cupcakes of zo meegenomen voor de hele school. Cupcakes, ja. En dus zei de juffrouw van, oh wat lekker, en toen ging die een paar eten, maar toen had hij ook bij anderen, had hij iets gestrooid erop en toen ging hij het uitdelen, maar toen ging dat kinderen eten van, oh dat is bad, dat is vies. Je moet niet alles vertellen. Nee. Want als de juffrouw dit ziet, dan heeft ze jouw hele boekbespreking eigenlijk al. Ja. Maar cupcakes, dat zit ook wel weer echt in jouw straatje, hè? Met het versieren van taarten en zo. Mhm. Dus en lezen vind je leuk. Mhm. Maar je hebt het boek over die juffrouw, dat heb je dus al uit. Bijna eigenlijk. Bijna. Mhm. Oké. Hoe laat moet je op school zijn? Om 1 uur. Om 1 uur. Oké. Vond je het leuk om even te kletsen? Ja. Zou je het leuk vinden om op tv te komen? Ja? Mhm. Denk je dat mag van mama? Ja. Ja?